my house and everything becomes so cold. Think that's the only thing I wanna know. Of de nieuwe spitsen wellicht al aan de eisen voldoen. En voor Leones een mooie proevende bekwaamheid. Ondanks het feit dat de mannen eigenlijk nog maar een week bij elkaar zijn, gaan ze het toch opnemen tegen de Nijmegen Eendracht combinatie. Het eerste wapenfeit nu is het voorstellen van de nieuwe spelers van onze eigen Lausse selectie. Want u heeft misschien op internet kunnen zien, of in ieder geval de echte fans die kunnen dat zien, dat er maar liefst 14 spelers vertrokken zijn. Genieten. En dan hebben we ook nog onze eigen jeugdspelers. Die zitten op dit moment nog niet bij de selectie, maar die zitten er tegenaan. Oké, de eerste. Hebben we nog een mooi muziekje? Ja, weet ik. Oké, de eerste speler, een goede met een warm applaus, is Lennart Rijkmans. Afkomstig van RKHWD uit Husum. En het is een ervaren balvaste spits. Komt erbij, Lennart. En het wordt nu al een beetje de Luc de Jong van Leones genoemd, hè? Want ik heb een training gezien van de week. En dat zag er goed uit. Welkom in Beneden Leeuwen. Van waar de keuze Leones? Ja, het lijkt me een hele leuke club en we zijn gewoon voor het kampioenschap. En een balvaste spits. Je weet natuurlijk dat er vandaag ook met Argus ogen gekeken wordt naar de spitsen bij NEC. Daar hebben ze op dit moment helemaal geen spitsen. Hoeveel keer heb jij gescoord vanaf je dromen? Eerlijk zeggen? Twee keer. Twee keer. Met twee keer denk ik dat er al een bezoek van Alex aan zit te komen. Dus heel veel succes en vooral heel veel plezier hier beneden Leeuwen bij Leones. Top. Oké, een applaus. Lennart Rijkmans. We gaan naar de volgende aanwezig van Leones. Hij is samen met zijn broer gekomen, maar met zijn broer, die is al op vakantie denk ik. Hij is er alleen. Danny van Rijen komt van JBC Kuip. Centrale linksbenige verdediger en ervaring op topklasse niveau. Danny van Rijen. Of is het Danny? Danny. Danny, je broer is er niet. Hoe kan dat? Vakantie, ja. Die is echt op vakantie. En JVC Kuip, jij bent een van die 14 spelers die daar gillend weg zijn gegaan. Zullen we het daar nou niet over hebben? Nee. Nee, daar gaan we het niet over hebben. Je hebt gekozen voor Beneden Leeuwen. Waarom Leeuwers? Ik heb contact gehad met Erwin en de trainer. En de eerste gesprekken waren zeer positief. En ze hebben ambitie. Dus dat ging ook wel.
vandaag meteen een stevig potje. Jullie hebben van week 1 je getraind, was je erbij? Ja, dat was erbij. Als meteen de eerste kennismaking met je nieuwe ploeggenoten. En viel het mee of tegen? Ja, viel wel mee. Ja? Ja, ik vind het niet meer. Nee, en de wedstrijd, wat moeten we daarvan verwachten? Nou, we gaan ons uit het duur verkopen. Dat hoop ik toch. Klein prognose, mag je eigenlijk nooit vragen, maar doe toch. 0-5. 0-5. Oké, 0-5. Ook voor jou heel veel plezier hier in Beneden-Leeuwen. We gaan voor jullie. Dankjewel. Danny van Rijen, we gaan naar een man die afkomstig is van FC Lienden. En het is een buitengewoon talentvolle keeper uit de regio. Het is John van Rijen. Ja, en we moeten met zo'n warm applaus. John, welkom. Hoe gaat het met je? Goed. Ga je nog spelen vandaag? Ik hoop het. Ja, is dat nog niet overgesproken met de... Ja, we hebben twee interim coaches, dat weet iedereen natuurlijk. De coach Jeroen van Aar is ook op vakantie, maar Anton Jansen en Edo Ophof. Ja, als het dan niet meer goed komt, komt het nooit meer goed, hè? Nee, eigenlijk niet, dus het moet allemaal gebeuren. Maar ze hebben nog niks gezegd over de opstelling, of wel? Dat zijn de basisspelers en die daarna komen, dat is goed dan maar. Jij ook naar Leones gekomen, in feite als tweede keeper achter Elga Tip. Ja. Waarom de keuze Leones? Nou, ik Elga die het zelf al ervaren keeper. Ik kan je zelf heel veel van leren. Ja, ik zie het wel blijft. Veel mensen staan te kijken, alles is goed geregeld. Dus dan maak ik het wel compleet. Dus eigenlijk ga je nu nog een beetje warm lopen en straks als Elga zegt van nou word ik echt naar buiten veel piepen en kraken, moet jij er staan. Ja, heel veel succes. Tot dat je er bent. John Verwijk. En dan gaan we naar. Ja, een plaats hier niet zo ver vandaan, daar hebben we ook twee talentvolle spelers vandaan gehaald. Roda Winsen, ja, daar kwam ooit hun bloemje vandaan volgens mij, als ik me niet vergis. En daar komt in ieder geval ook een talentvolle spits vandaan en dat is Pim Tromp. Pim, die denk ik doe leuk, lekker rustig aan. Pim, welkom. Nog jong, hè? Hoe oud ben je? 17 jaar. 17 jaar, en dan wordt er een keer gebeld en dan zeggen ze kom bij Leones voetballen, hoe gaat dat dan? Ja, ik werd gebeld door Peter van der Hurk. En die vroeg ik in het beste af om op een gesprek te komen hier. En dat leek mij wel leuk, dus ik ben op gepraat. En uiteindelijk heb ik besloten om hier te voetballen. Ja? En zie ik. Wat is het eerste idee? Want jullie hebben van de week al getraind, hè? Ja, klopt. Is dat een groot verschil dan met Roda? Ja, dat kun je wel merken. Ik kom zelf uit de A-jeugd, dus dan is de stap eigenlijk twee keer zo groot. Maar we gaan dit seizoen knallen en kopen voor een mooi seizoen. En spits, dat is wel een fijne positie, hè? Dat is een hele leuke positie, ja. Ik ken clubs die zitten erg verlegen om spitsen. Dus wat dat betreft geldt ook voor jou. Doe je stinkende best en wie weet. Ja, dat wordt zeker goed. Heel succes het komende seizoen. Dankjewel. Pim Tromp! En een collega van Pim. Dat is een middenvelder. Ook buitengewoon talentvol. Anders komt hij in de voetballen natuurlijk. Dat is... Nick van Gemert. Nick, welkom. Ook uit Winsen. Ja, je kijkt een beetje rond en je denkt zo, als dit een voorbode is voor het komend seizoen, dan wordt het leuk. Ja, zo'n mooie tribune houden die. Zo'n mooie tribune, kan je nagaan. En die staat al minstens 644 jaar, maar jij vindt het mooi. Daar zijn we tevreden mee. Wat vind je van de gastbaan? Want die is wel top. Ja, die is heel netjes. Wat zijn jouw verwachtingen voor het komend seizoen? Een hele hoop te leren van goede voetballers die van voor van mezelf zetten. Oké, en jij hebt er bewust gekozen voor Leones? Ja, dat wordt er wel een beetje bij Chris op gesprek komen. Je moest bij Chris Kolvenbach op gesprek komen. Nou, er zijn mensen die hebben daar geld voor over, hoor. Om bij Chris Kolvenbach op gesprek te komen. Is dit de eerste wedstrijd die je ziet van het nieuwe NEC? Ik heb al twee wedstrijden gedaan tegen Twink. En? Ja, dat is niet echt de enthousiast van mijn in de basis. Maar ja, was eens een keer een trainer die zei, alles komt goed. Ja, dat was niet eens zo lang geleden. Dat komt ook verschrikkelijk goed, hè? Ja. Maar wie moet er nog aan halen? En als ik dan nu zeg, wil ik dan heel even NEC. Want de spitsen, die hebben we dus niet meer, hè? Nou, ik ben een groep. Als ik heel goed in mijn omgeving luister, en dan loopt de technische directeur van NEC, dan is hij heel druk bezig. Dus, en Carlos kennende, heb ik er heel veel vertrouwen in. Ook wel goed. Ja, maar ik had eigenlijk gedacht, Carlos die zal hier niet zijn, want die is druk bezig om in Den Landen en in Europa de velden af te spreuren.
Maar het komt goed, jij zegt het komt goed. Dat ooit Mario Been zei, ja. Mario Been, dat is de man. Ja, dat vind ik wel goed. Dan moet de poppers niet blijven en dat, dat zijn we zeker. Han, welkom in het mooie Beneden Leeuwen. Ze hebben je weer goed te pakken gehad. Doe voorzichtig aan. Wij vinden dat zijn zeker fantastisch. Om hier te gast te zijn met deze mooie club. Met een perfecte ontvangst, met een goede begeleiding. Heel fijn, dank je wel. Dank je wel.